Snoopy. Hoi. Wat zie je er grappig uit? Hoezo? Nou, die zonnebril. Ja, wacht even. Dat is niet alleen grappig. Niet? Nee. Wist jij dat ik heel beroemd ben inmiddels? Beroemd? Ja. Van de week zag ik een meisje en die riep tegen mij... Hey, Jabi, ik ken jou. Oké. En kende jij dat meisje? Nee. Ze kende me van de filmpjes van de muzieklessen. Serieus? Oh, je bril is een beetje scheef. Zo. Dus iemand op straat kende jou van de muzieklessen? Ja, dat. Tof, hè? Weet je wat ik toen heb gedaan? Nee. Toen heb ik gevraagd waar ze naartoe wilde op wereldreis. Serieus? Ja. En ik heb beloofd dat we dat gaan doen in deze muziekles. Oké. Waar wilde ze naartoe? Naar Texel. Texel? Is dat ver? Nee, valt mee, in Nederland. In Nederland? Even kijken hoor, Nederland hier. Ja, kijk. Zie je Nederland? Ja, dit. Ja, daar bovenaan. Kijk hier. Dit. Ja, dat eerste eiland. Eiland? Ja, het ligt in het water. Dat is Texel. En daar hebben ze lekker strand en zand en water en alles. En daar gaan we nu heen, vandaar die zonnebril. Ik moet nog even mijn zwembroek opzoeken en de zonnebrandcreme en een handdoek. En dan gaan we. En, wacht even. Ik mag mee, toch? Ja, jij mag mee. Dus een beetje opschieten. Dan kunnen we gaan. Ja, maar wacht even, Jaapie. Leuk idee, maar dan wil ik eerst even een liedje aanleren aan de kinderen. Want dan kunnen we op Texel een heel leuk lied zingen op het strand. Oké, goed idee. Ga ik de spullen opzoeken, leer jij het liedje aan. Prima, okidokie. Tot zo. Op vakantie naar Texel. Ga je mee? Het liedje dat we gaan leren heeft een refrein. Dat betekent een stukje wat steeds terugkomt. Dat gaan we eerst leren. Het gaat zo. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Oh, dat kun jij best, stukje voor stukje. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Ja, dat deed je heel goed. Nou, dan doen we nog een keer alles aan elkaar. Hoi, het is vakantie. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Lukt het al? Nou, nog één keer dan. Daar gaan we. Hoi, het is vakantie. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Zou jij het ook kunnen als ik maar een heel klein stukje meezing iedere keer? Dat gaan we even proberen. Hoi, het is vakantie, daar gaat ie. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Heel goed, nu kunnen we verder. Nu je het refrein kent, kunnen we ook de andere stukjes gaan leren. Dat noem je de coupletten. Het eerste couplet gaat erover dat jij met je blote voeten over het warme zand loopt. En soms is het zo warm dat je je voeten brandt aan het zand. Luister maar. Mijn voeten, ze lopen in het zand, maar oei, het brandt. Het leuke aan dit liedje is dat het couplet elke keer twee keer wordt gezongen. Dus weet je, ik doe het voor en dan doe jij mij gewoon na. Luister eerst maar goed. Mijn voeten, ze lopen, in het zand, maar oei, het brandt. Mijn voeten, ze lopen, in het zand, maar oei, het brandt. Heel goed, dat was het eerste couplet. Nou, die warme voeten moet je even afkoelen in de zee.
Loop je mee? Dan gaan we naar de golven van de zee. Luister eens goed wat er daar gebeurt. Mijn voeten, ze springen in de golven, hupsakee, maar oei, oh nee! Ah, er komt een hele grote golf, die gaat helemaal over je heen. Ik doe het tweede couplet nog een keer voor en dan zing jij het lekker na. Mijn voeten, ze springen in de golven, hupsakee, maar oei, oh nee! Mijn voeten, ze springen in de golven, hupsakee, maar oei, oh nee! Nu ben je helemaal nat. Ach, wat geeft het? Het is een mooie, warme dag, toch? We hebben gelopen door het hete zand. We hebben gesprongen over de golven. En als je weer terugloopt naar je handdoek over het strand, loop je vaak over schelpen. Dit is een schelp van stof, lekker zacht. Maar in het echt zijn schelpen scherp en doen ze zeer aan je voeten. Luister maar goed. Het derde couplet. Mijn voeten, ze lopen over schelpen. Knerp, knerp, maar oei, wat scherp. Jij. Mijn voeten, ze lopen over schelpen. Knerp, knerp, maar oei, wat scherp. Nou, daar lig je weer op je handdoek. Veel te heet wordt het als je heel de tijd in de zon ligt. Hoog tijd om de zee weer in te gaan. Maar soms kom je in de zee dingen tegen die wel mooi zijn, maar ook een beetje eng. Zeesterren. Maar oeh, pas op. Vandaag zwemmen er ook kwallen in de zee. Luister maar. Mijn voeten, ze lopen, dikke kwallen op hun kop, dus oei, pas op. Dikke kwallen op hun kop, dus oei, pas op. Nu hebben we alle vier de coupletten gehad. Zullen we nog één keer? Ik zing voor en jij zing na. Mijn voeten, ze lopen in het zand, maar oei, het brandt. Mijn voeten, ze springen over golven, hupsakee, maar oei, oh nee. Mijn voeten, ze springen over hupsakee, maar oei, oh nee. Mijn voeten, ze lopen over schelpen, knerp, knerp, maar oei, wat scherp. Mijn voeten, ze lopen, dikke kwallen op hun kop, dus oei, pas op. Mijn voeten, ze lopen, dikke kwallen op hun kop, dus oei, pas op. Dat doe je heel goed. Weet je nog het refrein? Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Nog een keer. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Nu ben je er klaar voor om met ons mee op vakantie te gaan naar Texel, het eiland in de Noordzee. Ja. Dit was echt het beste idee wat je ooit hebt gehad. Op vakantie naar Texel. Oh, wat is het hier lekker. Ben je al een beetje bruin? Ja hoor, ik wel. En jij? Ik niet, blijf nog even liggen hoor. Heerlijk hier hè.
goed idee, hè, van mij. Nou, joh. Heerlijk, echt waar. Ik kom niet meer van die handdoek. Dat had je gedacht, zeker. We gaan zo lekker zingen, hoor. Dat doen we in het water. Wat? In het water? Rustig liggen. Je mag nog even zonnen. Oké. Wakker. Wat is er? Ik lig hier als lekker, man. Wat is er, joh? Laat me even lekker uitrusten. Nee, we moeten zingen. Zingen? Oh, in het water. Ah, nee. Zullen we op het strand beginnen? Ja, dat is goed. Maar we gaan wel zingen en dat gaan we nu doen. Waar is mijn zwembroek? Hier zwembroek. Even kijken, hoor. Ja, hebben ze even de zonnebrand. Zo. Goed, nou, kom maar op, hè. Daar gaan we dan. Mooi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten, ze lopen. In het zand, maar oei, het brandt. Mijn voeten, ze lopen. In het zand, maar oei, het brandt. Mooi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten, ze springen. Over golven, hupsakee, maar oei, oh nee. Mijn voeten, ze springen. Over golven, hupsakee, maar oei, oh nee. Hoi, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten, ze lopen. Over schelpen, knerp, maar oei, wat scherp. Mijn voeten, ze lopen. Over schelpen, knerp, maar oei, wat scherp. Oei, het is vakantie, we gaan weer naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten, ze lopen. Dikke ballen op hun kop, dus oei, pas op. Mijn voeten, ze lopen. Dikke ballen op hun kop, dus oei, pas op. We gaan mee naar het strand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Mijn voeten lopen door de zee en in het gele zand. Het is wel echt mooi hier, hè? Ja, je zou dit toch 2 weken lang blijven? Ja, dat gaat niet lukken, Jaapie. Dat is jammer. We kunnen nog een paar minuutjes staan, oké? Nog even. Even luisteren naar de zee. Even kijken over het water. Oh, heerlijk. Dankjewel dat je dit idee hebt gegeven. Texel. Oh, elke vakantie die komt, ga ik naar Texel. Mag ik met je mee? En jij mag mee, oké? Doen we. Jaapie. Joehoe. Jaapie, kom nou. De boot vertrekt. Opschieten. Nee, het is te leuk hier. Ik blijf nog even. Dat kan niet, Jaapie. De boot vaart op tijd. Je moet echt nu komen.